Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben Ariette. Welkom in het Stagiairshuis. Mirella Knop. Hi. Dank je, dank je. Dat is de constante vraag dus. Waar moet je zijn? Waar ga je heen? En dat is in de zomer is dat nog wel redelijk te doen, maar in de winter, als het koud is, waar slaap je? Ja. Waar ga je overdag heen? Heb je ook nog eens een keer geen geld? Ja. Of structureel te weinig? Ja. Mensen kijken je weg. Dus er zijn allerlei factoren aan die onrust eigenlijk. Of het voortdurend bezig zijn met, nou ja, waar moet ik heen? Hoe organiseer ik het? En ook hoe kijken mensen naar mij? Ja, het is echt overleven. Het is echt, Ja. En daar bieden jullie een plek in voor mensen om... Ja, niet zeg maar een overnachtingsplek, maar wel een plek om te zijn en gewoon te kunnen zitten. Ja. Je mag praten, maar als je dat niet wilt, dan hoeft het niet. Nee. Je kan de krant lezen, dat is helemaal prima als je dat niet wilt, of een spelletje wilt doen of wat dan ook. Ja. Gewoon je mag zijn die je bent Ja. en waar je op dat moment behoefte aan hebt.